Je hebt een good guy en een bad guy. De good guy is Gerrit van Velde en de bad guy, in de ogen van Gerrit van Velde, is de klapschaats. Komt het ooit nog goed tussen jou en die schaats? Nou nee, want ik wou deze gelegenheid gelijk gebruiken om te zeggen dat ik stop. Dus ik gooi het bijltje bij neer. Gerrit had afstand genomen van het schaatsen. Hij had er vrede mee dat het nooit wat zou worden. Meer. Hij had het schaatsen eigenlijk al vaarwel gezegd. Heeft toen op zeker moment zich laten overhalen toch nog maar een keer mee te doen. Nou, toen was er een vriend van hem, Martin Hersman. Die zorgde van, nou, we stellen die schaats even goed af, echt op Gerrit af. En we helpen je een beetje erbij. Toen ging het gelijk eigenlijk, ja, ik had nog nooit zo goed gereden eigenlijk, voor mijn gevoel. En toen ineens bleek hij, nou, tijdens de Olympische Spelen de allerbeste van de hele wereld. Wat voor Gerrit erg leuk was, want hij is zo vaak vierde geworden. Goud voor Gerrit van Velde. Ik heb voor lul gestaan met de marathon. Ik heb voor lul gestaan met de klapschaats. Allemaal gelijk korte metten meegemaakt. Die heb ik gewoon overwonnen. En juist op de allersnelste baan van de wereld, in het allersnelste rondje ooit gereden. Wereldrecord, Olympisch record. Tadaa. Dat is hem.